sin hablar, ya voy sin película de oro. Viva na mi porta, mi po viva lo vide. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Y cuasina, mi pora si Dalia. Tu Dalia vira rompa, to Dalia que mi ma. Dalia tastimami, mami tambe tastime. Dalia tastimami, mami tambe tastime. Sata que casina, Dalia mira na mi culpa. Dalia mira loma, Dalia que mira mi ma. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Y cuasina, mi pora si Dalia. Tu Dalia vira rompa, to Dalia que mi ma. Yo mi Dalia, mi tabai. Evidente, hoy vamos a conversar de nuestro programa con Wilma. Me interesa mencionar su fama, porque su fama es demasiado difícil. En el programa anterior, como te tengo, en el año 2013, ella conta de su fama, que su fama significa hoy me conversar con Wilma. Con hoy después, con hoy el último año, Wilma está en Bonaire. El día que nos entrevisté estaba en Rotterdam. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Y cuasina, mi pora si Dalia. Tu Dalia vira rompa, to Dalia que mi ma. Na Extra, nos luz não está sendo trempang para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto da qualidade de nosso trabalho. Nós estamos no processo com dedicação para nosso serviço chegar a abo sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo de tempo de hope fake news. E taparse com demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídica. Mientras que valorar sem base, diz passou e ta promê. Pero Extra não está nenhum esforço para seguir essa notícia com boa por confiança. Seja de forma de corante ou forma digital. Riba bo computer, dem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Onde vai Wilma? Mas é bom. Mas é bom. Me também baixa contento como está aqui na Bonaire para Mirabo, para sobre é a primeira vez como está aqui. Eu vivi em Curaçao 14 anos. A feita, ok. Pero después en Holanda, pero estoy contento porque hay 3 islas, Aruba, Bonaire y Curaçao. Y yo quiero mirar la diferencia entre las 3 islas. Lo que yo ayer he visto es que Bonaire, las casas son muy bonitas, pintadas, todos otros colores. Ya, es lástima que no puedo sacar en el autobús porque es un tour de la isla, ¿sabes? Yeah. Porque lo que es más importante para mí, para mirar los flamingos también, pero sabe, los flamingos hacen lo que lo quieren. No, anda aquí, anda allá, pero nunca juntos. Pero yo tengo... Maar waarom heeft het zo lang geduurd om naar Bonaire te komen? Je was vaak op Curaçao vroeger. Nee, niet vaak, nee. Nee, porque yo tengo un hijo que está malo, es por eso que estoy en Holanda. Si no, aquí, o Curaçao, una isla muy bonita con aire, sol, y sabe, y es importante que yo quede en Holanda para cuidar él. Es mi único hijo. Ja. Cada
Mama se cuida hoor. Ja? Toch? Mag ik de kijkers vertellen hoe jong je bent? Mag ik dat doen? Ja, je mag. Dat is 82, hè? Ja, 82. Ja, nou ja, de jaren die gaan voorbij, hè. Maar wat doe je eraan? Ja, gewoon goed voor jezelf zorgen. Ja, stukken Nederlands natuurlijk. En ik hoor dat alle vrouwen dat deden, het zou veel beter zijn voor hunzelf. Niet alleen voor de mensen buiten, maar gewoon voor hunzelf. Je voelt je happy, hè. Ja. Als je 's morgens opstaat en je neemt de moeite om gewoon te douchen en gewoon verzorgd naar buiten te gaan. Dan heb je altijd succes. Ben je nog steeds bezig in Nederland? Ja. Je wil weten met activiteiten of zo? Activiteiten. Het is namelijk zo, in Nederland heb je dus een seniorenraad. Hè, en dat is speciaal voor mensen van 55 tot 80 of tot 100 jaar. Weet je wel? En dan iedere week krijgen wij een programma wat we kunnen doen. Dus we hoeven niet bij het raam te gaan zitten en koffie te drinken. Er is genoeg te doen. Er is genoeg te doen. Heel veel activiteiten. Bridge, film kijken, muziek, theater. Krijgen ze allemaal van een organisatie. En die heet WMO Radar. Ja, die maakt het programma. En de gemeente die keurt het goed. En die geeft geld. En dan gaan we met een busje naar Antwerpen, everywhere. En dat is leuk voor die oudjes. Dus je verveelt jezelf niet? Ik verveel me niet. Nee. Ja. Alleen deze 2 jaar heb ik me wel verveeld. Maar ja, wat heeft verveeld? Ik heb bijna 2000 foto's en video's en dvd's. In deze 2 jaar heb ik van de dvd's... Mijn vriend die kan heel goed van video-dvd maken. Dus ik heb van de meest belangrijke dvd's een video gemaakt. Ik heb er namelijk ook eentje meegenomen, want ik dacht, we kunnen misschien iets laten zien, maar dat kan misschien niet, denk ik. Ik heb er eentje meegenomen, dat is van een show van You're a Lady. Daar loop ik modeshows. Ja, dat is een hele mooie. Maar ik bedoel, dat heb ik in die periode gedaan en dat is een boel werk. Ja? Van video naar dvd. Ja. Maar ik kan onmogelijk allemaal doen, dat is niet te geloven. Nou ja, en dan heb je muziek ook nog, hè, muziek. Waar ga je naar muziek? Alleen naar het casino. Als een casino alleen als het optreden is, dan ga ik niet om te gokken, maar omdat ik ook de best lady ben voor een casino. De best style woman from Greece. Ja, dat heb je gezien. Ja. Jij hebt de foto's van, kan je toch eventjes bekijken van vorige keer. Dat had ik meegenomen voor jou. Ja. Ik doe niks, het gebeurt gewoon. Oké. En hoe gaat het met die vrouwen van Germaine en Corinne? Heb je nog steeds contact met hen? Germaine en Corinne zijn hardwerkende vrouwen. En prachtige meiden zijn dat. Ja, en ze hebben de beauty house daar in de Hoogstraat. Met de meest moderne make-up spullen. En daarnaast hebben ze dus collega's die ze bijstaan. En natuurlijk de man van Germaine, geloof ik. Die doet geloof ik de administratie. Maar ze werken keihard en ik heb echt wel heel goed contact met ze. Ja, ja, daar is het eigenlijk mee begonnen. Eigenlijk omdat ik ze in de jury gevraagd bij mij. Toen ging het balletje rollen, weet je wel. Dus als er iets bijzonders te doen is of zo, dan bellen ze me altijd, Wilma, kom eventjes even een foto maken. Ze zegt, ik heb je nog gezet op Facebook. Ik zeg, ik heb het niet gezien. Ik zie ik wel als ik thuis kom, weet je wel. Het zijn hele leuke meiden, zijn dat, Corinne. Ja. De laatste tijd met de COVID, het was niet zo leuk, hè? Helemaal niet. Helemaal niet. Niemand loopt op straat. Als iemand 10 naar buiten loopt, ze hebben de meeste bekeuring gegeven in Nederland aan die mensen. Echt waar. 5 minuten te laat bekeuring. Ik weet niet hoe hier in Bonaire was. Hoe was het hier? Ja, ook. Ja. Ja? Ook lockdown? Ja, ook lockdown. Ook. De laatste golf wel. Lockdown vanaf 9 uur tot 4 uur, geloof ik. Oh. Maar hoe is het met de winkels? Mogen iedereen in de winkels nu? Ja, nu wel. Nu is zelfs alle winkels zijn open. Ja, of mogen er alleen maar 30 mensen binnen? Er zijn wel een paar regels nog steeds, maar niet alle winkels. Het is, mondkapje? Ook niet. Sommige winkels, nee, sommige willen wel mondkapjes. De meeste niet. Want ik ben dus met z'n tweeën gekomen en iedereen moest een mondkapje. Kan je je voorstellen, 9 uur zit je daar. Als je iets moet drinken en zo. Nou, ik was helemaal kapot toen ik uit het vliegtuig kwam. Maar ik heb speciale assistentie als ik kom. Dus ik word geholpen.
Ik heb nog nooit zoiets in Bonaire gezien, of op geen enkele luchthaven. Ik kwam in Bonaire aan, er kwamen 4 van die mannen aan en die hebben mij vastgebonden in een soort riem of zo, of van de trap naar beneden. Ik zeg, hou stil, we brengen je naar beneden. Oh, het was komisch. Ik zeg, laat me niet vallen, echt niet. Maar jullie hebben geen slurf, geen slurf hebben jullie. Nee. Jullie hebben ook geen beurs met die. Dus ze moesten echt van die trap naar beneden. Dus 3 mannen binden me helemaal vast en we naar beneden. Dus straks gaat het morgen weer gebeuren. Ja. Als ik morgen weg ga. Had je ooit gedacht om zoiets mee te maken, Wilma, zoiets als die COVID? Hoe komt dat? Je vraagt je af, in welk land komt dat vandaan? De ene zegt Amerika, de ander zegt China. Iedereen geeft, maar waar is het over de hele wereld verspreid? Zelfs nu kan je niet naar Suriname gaan. Hè? Daar hebben ze geloof ik code zwart. Niemand mag daar naartoe reizen nog, geloof ik. Ja, het moet een keer afgelopen zijn, vind ik. Vind je niet? Ja. Je komt oorspronkelijk uit Suriname. Oorspronkelijk, zegt mijn moeder, zeg ik altijd. Want ik was van 0 tot 5 jaar bij de nonnen in Suriname. Ja, en toen ik 5 jaar was, alleen op vliegtuig met mijn zus van 7 naar Curaçao. Nou, en daar ben ik gebleven tot ik 14 was. En toen weer in een vliegtuig naar Nederland. En vanaf dat moment heb ik alles gedaan wat ik wilde worden. Ik ben blij met wat ik geleerd heb en wat ik gedaan heb en voor wie ik dat gedaan heb. Meestal voor anderen. Kijk, als je een Miss Suriname en Nederland verkiezing doet, dat doe je niet voor jezelf, want ik ben al een keer mis geweest op Curaçao. Weet je wel? Dat doe je voor die jongere meiden. Ja? En daarvoor doe je een modeontwerpwedstrijd. Ik ben een modeontwerpster. Dus ik doe modeontwerpwedstrijd. En wat is het nu? In mijn straat zijn er 3 ontwerpers die gewonnen hebben. Die staan er met een winkel. Perfect. Die zijn zo blij. Dan ben ik verleden jaar even met TV Rijnmond geweest. Hebben we een interview gedaan over al die kleding en zo. Dus hebben ze even in het zonnetje gezet. En de laatste keer toen ik, was ik nou 82 hè, 80. Met die laatste show heb ik gezegd van, die jongen die gaat naar Fashion Week in Los Angeles, New York. Ja. Dus ze bereiken wat. Die meisjes die gaan naar Los Angeles. De ontwerpers hebben hun eigen zaak. En carnaval, 15 jaar, je weet het wel. Van dit jaar. Dit jaar is er geen carnaval op Curaçao. Nee. Ze hebben niets verzonnen, mag niet. Weet je wel? Al die mensen die een jaar lang bezig zijn, die kostuums maken, die zijn best wel boos. Maar we kunnen niks doen. Ja. Toch? Ja. We moeten gewoon rustig afwachten. Afwachten. Ja. Dus dat is carnaval. Oké. Dat bestaat nou straks 35 jaar, geloof ik, zoiets. Nou, het is heel anders dan toen ik dat deed in de eerste 15 jaar. Toen hadden wij Jesseroe, minister Jesseroe. En je hebt Capriles. Hij is dood. Ronnie is overleden, heel erg. Ik zag op heel veel statieportretten met die 2. Ja, want ze stonden altijd op het bordes met mij te zwaaien en die mensen. Als de wagens voorbij kwamen, weet je wel. Dus ik heb goede contact, maar ik weet niet of Jesseroe overleden is. Nee, die is nog in leven. Oh, wat fijn. Ronnie wel. Ronnie, Ja, ik had Ronnie in mijn programma 2 of 3 jaar geleden. Ja? Daarna is hij overleden. Ja. Jezeroen, die had ik ook in mijn programma, maar die leeft nog. Oké, heel fijn. Mag ik een beetje het water, Theo? Ja, in de ijskast. Ja, weet je wat het nou is? Je weet nooit wanneer die dag komt. Maar je moet wel van iedere dag genieten. Je moet van iedere dag genieten dat je leeft. En niet aan de ellende denken. Gewoon gezond proberen te zijn. Kijk, wat ik gemist heb, natuurlijk naar buiten gaan. Nou heb ik echt zere benen. Ik ben diabetisch. En eens per 2 jaar krijg ik dit. Ik krijg hele dikke voeten, kan ik moeilijk normaal kan je wel... normaal ging goed. Ja. Heel toevallig, vlak voordat ik op vakantie moest, gebeurt mij dit. Vind ik niet zo leuk. Ja, dus je bent nog steeds bezig, je gaat overal heen, ook met die bijzondere klederdrachten. Iedere dag. Ja. Nee, die klederdag, ik pas me aan omstandigheden en waar ik naartoe ga. Dat is altijd. Ja, dat vind ik wel leuk. Trouwens, wat moet ik met al die kleding in de show doen?
Hoge hakken doet mevrouwtje niet meer aan, hè? Sneakers doen. Ik kan niet meer met hoge hakken lopen. Ik heb ongeveer 50 paar schoenen aan mensen gegeven die het wel leuk vinden. Ik zei, hier, ga maar. Ik ga niet meer op hoge hakken lopen. Dus er zijn bepaalde dingen die je wel kan en bepaalde dingen die je niet kan. Moet je gewoon aanpassen. Ja. En je hebt een zoon nu in Nederland? Ik heb een zoon, heel 55 jaar begeleid ik, maar hij wordt misschien nooit meer beter. Maar ik begeleid hem wel, dat is heel moeilijk. Hij is een beetje ziek. Ik kan het woord wel zeggen, maar het is misschien niet leuk om te weten. Hij is ziek en ja, hersenbeschadiging heeft hij gehad, weet je wel. Dus al begrijpt niemand hem, ik begrijp hem. Dat is zijn enigste kind? Ja, nou, enigste kind is niet waar. Ik had nog een zoon, die heet Eike en die zou met kerst bij me komen. En die is onder de trein terechtgekomen. Dus zodoende ben ik hem kwijtgeraakt. En wat hoor ik nu van de Nederlandse spoorwegen? Ze gaan al die overwegen gaan ze nou maken, nu pas. Weet je wel? Overdag geen licht en zo. Steken de mensen over. Er zijn een heleboel dode mensen. Was hij in een auto of zo? Nee, steek over. Ah, gewoon te voet? Ja, te voet. Je hebt dus spoor hier. Maar ze moeten wel die lampjes neerzetten. Dat iemand weet, er komt nu een trein aan. En dat is niet gebeurd. Dat is erg, hè? Ah goed, het is al gebeurd. Dus nu heb ik alleen maar deze. Oké. Hoe is Nederland nu? Dus zie je verandering? Nederland, moet je zeggen, die oude taal hebben, hè, weet je wel. Ja, gek burgemeester. Dat is niet. Maar hij doet zijn best, echt waar. Hij doet zijn best. Hij probeert die koolsingel, heeft helemaal verbreed. Zodat er maar aan één kant auto's komen en dat de fietsers meer ruimte hebben. Ja. Maar ja, de AOW'ers met de scootmobiel die komen aan en ja, die moeten ruimte hebben. Ja. En er moet allemaal rekening mee gehouden dat die mensen voor 10 uur in de winkel boodschappen doen of voor 10 uur in de markt, anders heeft iedereen een probleem. Begrijp je? Hoe wordt je dag ingedeeld? Wanneer word je wakker? Ik slaap nu soms zo 2 keer per dag. Ja, nu ben ik slaaptekort gekomen deze week. Hè. En daardoor worden we mee misschien. Normaal ga ik tussen 2:30 en 5:30 toch een stukje doen van 1,5 uur. En dan word ik weer wakker. En maar dan ga ik daarna weer slapen. Ik kan heel goed slapen. Maar deze week ben ik slaaptekort gekomen. Niet echt. Want ik ga op daar in bed liggen hè, in de zon. Ja, dat is niet hetzelfde hoor. Maar goed, hoe mijn dagindeling is nou. Je staat op, ik ga heel luxe ontbijten. Niemand die op me wacht. Ja, gezond ontbijten. Ja. En als je klaar bent, nou ja goed, kom me hulp, ik heb hulp. Dat is in Nederland. Mensen van mijn leeftijd, allemaal hulp. Je krijgt hulp om je huis schoon te maken. Je krijgt hulp om boodschappen te doen. Ik heb een digimaatje. Als ik problemen heb met mijn computer, zo bel ik, komt hij. Dus het is allemaal goed geregeld bij mij. Ja, ik ben tevreden. Ik zie Wilma niet in een instituut voor ouderen. Ik zie jou altijd thuis. Ik denk dat je altijd thuis zal blijven. Nee, nu met de COVID heb ik wel gedaan. Dus, maar nu krijg ik al die programma's weer. Nu gaat het beginnen in juli weer. Hè, En we hebben ook zoiets als de Rotterdam Pas. Ik krijg gratis, omdat mijn zoon ziek is, een Rotterdam Pas kan ik gratis in de Euromas. Gratis rondvaart. Een heleboel dingen. Ja. Dat zijn de voordelen als je ouder wordt. Ja, andere mensen mogen het ook hebben, maar die moeten betalen. Maar ik heb een ziek kind die ik help, dus dan heet het, dan ben je mantelzorger. Zo gooi je van een oma of een vader of een moeder gaat zorgen, dan ben je mantelzorger. Dan heb je een club voor de mantelzorger. En wij kunnen elkaar onderling steunen als er een probleem valt. Dan ben je een van ze op, kijk, dit is het probleem. Nou, kom bij elkaar, kunt het oplossen. Dus dat is best wel goed geregeld voor die oudjes hoor. Ja. Ja. In die vorige interview heb ik geen tijd gehad om met jou te praten over je geloof. Geloof? Ja. Heb je dat niet gedaan? Nou, ik ben altijd de Nederlandse vorm geweest. En ik heb heel veel voor de kerk gedaan. Ook voor die kinderen gepast in de kerk en zo. Maar met die kerk is het eigenlijk een beetje een puinhoop geworden. Dat ze door elkaar, soms in één kerk, dat ze en katholiek en protestant en nog een andere in één kerk.
Nou, dat brengt wrijving, hè. Ja, en die ja. mensen willen gewoon bij eigen blijven. Snap je? En nou mochten ze ook een hele poos neer in de kerk. Dus nu moet alles weer. Het is net als hier alles opkomt. Kijk, net als hier Van der Valk. Oké, ik denk, ga bij Van der Valk, hartstikke goed. Goeie naam, suite, geweldig. Maar er zijn wel een hele lijst met punten, wat ik ze zou zeggen van, die moet je echt gaan verbeteren. Weet je wel? En zeggen van, ja, bekwaam personeel is moeilijk. Ze moeten allemaal erin komen. Maar ze moeten wel weten wie de gasten zijn. Ja? En beleefd aanspreken. En als ze iets zeggen van de taxi komt, dan moet die komen. Dan hoef je niet te wachten. En ze doen echt hun best hoor. Want als ik even zeg, ik wil zo'n ding, ze zien me lopen met die stok. Komen ze halen bij de eetzaal. Brengen me naar het zwembad. Dus dat vind ik goed. Eten. Dat is anders als ik denk van in Nederland. Maar dat is gewoon het beginstadium. Misschien wordt het beter. Ja. Ja. Nou, en dan hebben we nog een bar. Dat is ook all inclusive. Dan kun je allerlei dranken bestellen. Ook alcoholische dranken. Niet echt die hele dure, maar goed, het gaat goed zo, vind ik. Ja, ook cocktails. Dus meneer Van der Valk doet echt zijn best, maar er zijn nog een heleboel puntjes op die i. Je wordt ouder, Wilma. Hoe zie je het leven tot nu toe? Ben je tevreden? Ik ben tevreden met wat ik bereikt heb en dat ik mensen blij gemaakt heb. Dat ik kan zien wat ze geworden zijn. En voor mezelf ben ik blij dat ik nog kan ademen, laat ik het zo zeggen. En dat ik alle tijd heb de hele dag voor mezelf om in te delen. Ik hoef niets te doen wat je niet wil. Dus alles is vrijblijvend. Ook die clubjes van die oudjes. Als je geen zin hebt, heb je geen zin. Kijk, ik ga terug. Er is een recreatieruimte met mij. En die wordt morgen geopend voor het eerst. En daar wordt van alles georganiseerd. Dus al die 2 jaar hebben die mensen die te lui zijn om naar buiten te gaan, zijn ze niet naar buiten geweest. Ze gaan morgen voor het eerst in de recreatiezaal. En er worden weer leuke dingen georganiseerd. En dan zie je elkaar, dan kan je weer praten en lachen. En Ben je ooit getrouwd geweest? moet je dat gewoon hebben? Moet je dat ook weten? Ja, waarom niet? Je Nou, bent ja. altijd zo open, weet je. Ja, nou ja, goed, getrouwd. Ja, de eerste keer vond ik dat ik uitgruwelijk was. Maar vanaf ik 14 jaar wil iedereen trouwen, maar ik niet. Ja. Ik wil alleen maar carrière maken. Hè. Maar vanaf mijn 14e wilde ze, maar ik ben met 21 jaar ben ik getrouwd. En toen in hetzelfde jaar daarvoor hadden ze me uitgeroepen in Joboloa als beste lady of the island. Dus toen kwam de televisie overal achter me aan mijn werk. Edward Riekers in Koosman. Zonder televisiewagens maar op te wachten. Zodat we fotoreportage kunnen maken in verschillende winkels. En dan in het weekend bij de beach. Alles maar gewoon op. Dus mijn baas, de directeur, die werd heel kwaad op mij. Ik kan er niks aan doen. Dat is allemaal gratis. Ik kan gratis schoenen, gratis kleding, wat ik wil. Dus, en toen ik trouwde, hebben ze mij een reis naar Colombia aangeboden. Het eilandgebied. Ben ik naar Bogota gegaan. Ja? Die kunnen naam vertellen, vergeet ik niet. Boven koud, beneden warm. Maar het is een heel mooi land. Colombia, echt waar. Ben je er wel eens geweest? Ja. Medellin en zo. In Bogota niet, wel Medellin en die andere. Heb je ook gezien dat ze door de vulkaan uitgehold is, zo'n hele grote diepte. En dat een heleboel auto's daar zijn gevallen. Nee, die heb ik niet Dat is gezien. in Colombia. En dan hebben ze een berg, alles van zout binnen. Als je met het treintje erin gaat, die trein past er precies in. En aan het eind van die rit hebben ze een kerk in die berg in Colombia. Ik heb wel eens. Heb je niet gezien? Ik heb wel van gehoord. Ah, oké. Dat heb ik wel gezien. In het begin begon je in het Spaans te Habla español, Maar Fransees, Waar komt die Spaans Engels. vandaan? Van Curaçao natuurlijk. Ik ben Ja? natuurlijk wel in middenschool geweest. Dan moet je Spaans leren en dan kom je, heet dat, kom je in Nederland, dan moet ik opeens Duits gaan leren. Ja, ach. Oké, ik moet examen doen, dus Duits van 4 jaar moest ik in 1 jaar doen. Maar dat heb ik met bijlessen gedaan. Dus dat ken ik ook nog. Duits, Spaans, Engels, Nederlands, papiamento, taki. Tak je nog steeds. Ook nog steeds. Want toevallig zat ik in die bus en die heeft jou gebeld. Ik zat in die Tropic Travel gisteren. Ja. En die anderen gingen uitstappen, ik niet, want het voet doet pijn.
En ik begon een gesprek met die meneer, die chauffeur. En ik zeg, hé, weet je Suriname? Oh, nou, dan gingen we takkie praten met z'n tweeën. En toen zei ik, weet je wat, ik heb het telefoonnummer van Boy, zou je die willen bellen? Maar het lukt mij niet. Ik zeg, geef maar hier een nummer. En zodoende zit jij hier. Ja. Is dat leuk? Ja, is leuk toch? Hartstikke Ja, blij om je hier op Bonaire dat is terug te zien. goed, dat je talen spreekt. Ja. Ja, en dat je niet verlegen bent om contacten te leggen. Ja. Dat is moeilijk, sommige mensen kunnen dat niet, contacten leggen. Goede contacten moet je hebben, dan komt alles goed. Ik zei in het begin, ja, je ziet er nog steeds jong uit voor die 80 jaar. 82 jaar. 82 jaar. Is wat? Wat is het geheim? Is geen geheim. Mag iedereen weten, ik ben trots op. Ja. Ze geloven het, ze geloven het toch niet, moet ik paspoort laten zien en zo. Weet je wel? Als je niet gelooft, geloof je niet. Wat doet je, Wilma, om zo... Op tijd slapen. Alleen? Genoeg eten. Ja. Vooral slapen is belangrijk. Soms toch een wijntje of zo, of niet? Nou, ik denk eenmaal als één. Als ik 2 drink, dan ga ik... weet je wel? Nee, ik ben echt geen alcoholist hoor. Ik vind het gezellig, voor de gezelligheid mensen ook drinken. Doe ik er gezellig mee. Maar ik ga niet achter elkaar zitten drinken. Nee, dan val ik in slaap. Nee, dat doe ik niet. Nee. En hier hebben ze, wat is de drank van hier? Hè? Welke drank hebben ze hierin? Drank, ja, van alles. Van Ja, alles. Van alles. Veel whisky. Whisky, bier, rum, Rum. bier, en zo. Ja, rum, van alles, rum, ja. Ja, dat klopt. Ja. Ja, dat is ook allemaal jonge lui achter die natuurlijk de cocktails moeten leren achter die bar. Ja. Had je verwacht dat Bonaire zo... Ja, ik wil wat vertellen van die tocht van gisteren. Hè. Niet een grote groep, hè? We waren geen grote groep. We hebben Noordkust eerst langs het water, allemaal. En dan komt er een gedeelte, dat is dan precies Curaçao. Zwaar. Helemaal droog, kaal, cactus. Dan kan je niks beginnen op dat stukje land, dat gaat niet. Maar dan kom je verder en dan zie je 1 ezel voorbij komen. En dat doet me gelijk denken aan mij op Curaçao toen ik mijn sportwagen had dat er een ezel bovenop kwam. Omdat, die kijkt niet uit altijd, die ezel. Maar deze ezels van Bonaire, die bleven zo staan bij het raam. En ik heb een mooi foto van hem gemaakt. Ja, was leuk. Er waren 3 hele mooie ezels. En ik heb gezien dat die Indianen zich hier ook gevestigd hadden vroeger. Ja. Ik heb verschillende huizen gezien met zo'n Indianen. Ja, dat is een Noord-Salia, met die Indianenkop. En die Indianenkop. Ja. En het allermooiste vind ik al die kleurenhuizen. Maar dat ging zo snel, dat kon ik haast niet goed zien. Dat ging veel sneller. En daarom vind ik het leuk als we straks naar Kralendijk gaan. Oké, dan gaan we even rondrijden. Ja, naar 1 toeristenbureau. Ja, je moet wel iets meenemen. Als je een goede toeristenbureau weet. Dat neem je niet op, hè. Trouwens, je kan het afknippen. Niet alles. Nee, eerst dacht ik samen met jou en die Robbie. Oh ja, ik heb een telefoon voor Robbie, maar dat ga ik niet meer doen. Hè. Hij heet Robbie en heeft een jacht hier. Ken je hem? Robbie. Kennen die tweelingen, die kennen hem. Ze zeggen, hier is de telefoon, bel hem op. Dan ga je lekker met hem varen en zo. Ik heb er geen zin in. Het is moeilijk om van een gewone telefoon jullie te bereiken. Ja. Dan moet ik gewoon iemand van hier vragen om dat te doen voor mij. Ja. En ik heb niks met boten, joh. Ik heb zo vaak gevaren, cruisen gemaakt. Weet je wel? Ik heb hele mooie cruisen gemaakt in mijn leven. Denk je wel maar dat je 100 jaar zo zal worden? Het hangt van hem af daarboven. Als je vindt, je bent een goed mens geweest. En je hebt voor iedereen goed gezorgd. En je bent voor iedereen lief geweest. Nooit haat. Dan word ik 100. Misschien 200. Dan kom 200? Dan kom ik jou tegen. Nee, dat... Dat mag je niet vragen, nee natuurlijk. Wat zeg? Mag je jou niet vragen hoe oud je bent? Hoe oud? Ja, mag vragen. Ja? 65. Ja, wat dan 65. Wat dan ja? Met een mochena. Nou, is het dat? Ja. Je zegt niks. Ja, nee, ik ben in 1955 geboren. Oh ja? Ja, toen was je al... Toen was ik al druk bezig met alles. Ja, van alles. 1955, ja. Maar hoe zie je de dood? Hoe denk je over doodgaan? Hoe kom je er zo bij om televisieprogramma's te maken?
Heeft iemand je ook gezegd of was het een roep? Nee, ik vind het... Nee, kijk, een van mijn voorbeelden is Rick Velderhof. Oh, die? Ja, hij woont hier hoor. Echt waar? Tijdelijk hier en daarna een paar maanden in Tanzania. Oh, ja. Hij was ook in mijn programma, dus ik heb hem geïnterviewd. En zodoende wil je mensen ja, ik spreken. vind wat hij doet, heb ik een beetje gekopieerd. Weet je? Je gaat echt in het leven van de mensen praten over... En hij vraagt ook altijd aan die gasten, ja, hoe denken jullie over de dood, over doodgaan? Ja, even nog niet, hè. Als ik ga, dan ga ik. Ben je bang? Nee, maar dan heb ik alles gedaan wat ik wilde. En dan ben ik tevreden. Ja? En ik heb geen schulden, niks. Begrijp je? Ik kan rustig mijn ogen dicht doen. Ik heb een leuk leven gehad. Nou, niet helemaal leuk, hè. Ik bedoel, met vader en moeder nooit gewoond. En dat gedeelte, dat is helemaal niet leuk. Als je niet in een gezin bent opgegroeid. Maar ik heb zelf gezorgd, door de shows te organiseren met al die modellen van mij en zo. Dat we altijd wel lol hadden, of niet? Hadden we toch altijd een feestje. Ja. Als ik thuis kwam, was ik dood, ging ik slapen, een fijne dag. En al die bloemen kwamen naar me toe, iedere keer. Ja. Nou, dat is toch blij? Ja. Ja. Ik ben niet bang om dat te gaan. Nee. Zullen we jou terugzien op Bonaire in de toekomst, denk je? Zal je terugkomen? Als een beetje... Hoe heet dat? Als COVID helemaal klaar is. Ja, dan kom je terug. Ja, COVID. Want het is echt helemaal een heel mooi hotel, hoor, dit. Ja. Ja, ook bij het zwembad ziet het allemaal prima uit. Maar voorlopig heb ik nog niet dat op mijn lijst. Maar hier heb ik altijd naartoe willen komen. Alleen om de flamingo's, blauw water en wit zand. Dus ik niet echt wat ik wilde zien. Wat ik op Boca Chica zie of heb. Santo Domingo. Dat zie ik hier, heb je nog niet gezien hoor. Helemaal spierwit zand. Weet je wat het is? Ja. Ga je ons laten zien. Je hebt geen tijd. Nee, ik heb een tijd, maar ja, hier in de buurt niet. Nee, we gaan alleen naar Kalendijk. Ja. En ik wil echt spierwit zand zien. En heel helder water. Dat je zo kan lopen in het water. En hier, als je naar beneden gaat, moet je eerst over die mos, die moeten ze weghalen. Ja. In het begin, die stenen moeten ze weghalen. Anders ga je glijden. Ja. Dat vind ik gevaarlijk hoor. De flamingo's heb je hebt ze wel gezien dus. Ik heb ze wel gezien, maar heel in de verte, ja. En daarom heb ik die foto gemaakt in de eetzaal. Ja, okay. Ik zie zo. Oké, Wilma, bedankt voor het interview. En dan gaan we even rondrijden. Ja, ga even. Want dat heb je een keer beloofd, dus Kralendijk in de buurt en zo. Ja, eerst had ik gezegd van, ik ga met die andere man, had ik je ook een mail geschreven. We gaan samen met hem gewoon lekker in het visrestaurant. Maar dat hoeft niet hoor. En ik wil afvallen. Corona heeft mij dik gemaakt. Ik ben 6 kilo te zwaar, dat is niet goed. Nee, Oké, bedankt Wilma voor het interview. Boy, ik vind het een eer om je weer te ontmoeten na zoveel jaar. En dat we alle herinneringen kunnen bespreken. En ook zien wat er wel veranderd is en hoe de toekomst verder gaat worden. Nou, veel succes verder. Oké, zeg je. Televidente dapat Wilma. Como sa kune, depois de quase 10 anos, quando eu entrevistei na Rotterdam.